De balzette veertje bij mij in Haas luidt dicht, maar dan is dat maar een liets laagje ijs. En dan moet het ijs nog ongroeien. En dat zal de komende dagen niet groeien, dus ik denk dat wij op meerdere plekken op rijdens komen, maar dan vooral op de ijsbaan. Het boetenwetter is nog heel onbetrouwbaar. Er luidt nog zo'n beetje ijs. Wel, de verwachting. Joen en vannacht is even bewolking, kans op wat lichte sneeuw, maar ik flink opklarings en de temperaturen binnen prima voor de ijsgroei. Ik denk dat we uitkomen zomaar bij de min 4, min 5 graden op de eilonen, zo'n 6 tot 8 graden frost op het Westerloon. Matige frost. En dat wordt het ik wel even die nacht. Wel, de wind maakt het van het gevoel volle kouder. Is matig en vrij krachtig. Verder op de provincie krachtig onthut. In het kustgebied zelfs stormig, misschien wel in het waardgebied. En dan hebben we het over een oost-noordoostenwind. En die zorgt ervoor dat de ijsgroei nog wat harder gaat. Dan morgen. Morgen een dag met bewolking, een dag met zinnen, een dag met temperaturen. Ik denk zo om het bij de min 3 en min 5 graden op het Westerloon. Min 1, min 2 graden op de eilonen. En letter ik kans op een beetje sneeuw. Maar een protte sneeuw valt er nog net. En nog altijd die sterke wind krachtig rond het waardgebied betekent stormig een gevoelstemperatuur tussen de min 16 en min 20 graden. Jawel, warm klaaien. In de nacht uit een trog sneeuw, maar ik matige frost. Min 8, misschien wel min 9 graden. En dan zetten we terug naar het fruitzog. Toons en vreed nog vol op winter. Maar vreed hoe daar licht ontmatige frost, min 4, min 5. In de nacht matige frost, min 9, misschien wel min 10. En Oedai bewolkt, maar uit een droge sneeuw en nog een sterke wind krachtig rond het. Let er aan in het. Vrijt, ik nog volop winter met Oedai frost en in de nacht nog matige frost. Sneeuw rint de temperatuur op. Een beetje sneeuw op sneeuw op vrijt en snijn de taai waar onval. We met de moon, maar weer even in het waarsjen.